Welkom beste kijkers, vandaag zijn we bij het Lodewijk College in Terneuzen, waar ik een Kenset-team ga presenteren. Wie komt daar nou aan? Het is Jan Rubbes. Hoi Jan. Dankjewel voor de uitnodiging. Ik heb er zin in. Ik ben nooit te oud om te leren. Zullen we eraan beginnen? Ja hoor, op naar het Kenset-team. Want volgens mij, hoe krijg je hem binnen? Moet je andere transceiver moet je hierop houden. Mag ik de code doorbladeren? Ja, daar mag ik het ook. Kijk, hoe ga ik dat doen? Heb ik eentje aarde nodig en een... Heb je dat op de computer staan? APC. Oh, kijk. Een APC met zijn USB. Nou, hier staan we dan op de science floor van het Lodewijk College. Met wie heb ik het genoegen? Wim Slabbekoorn, ik ben technisch onderwijsassistent hier voor de BINAS-vakken. Dus biologie, natuurkunde, scheikunde, een beetje NLT. En ja, ik verzorg ook het begeleiden van sommige PWS-groepen. En wat is PWS? Profielwerkstuk, dat is verplicht. Daar kunnen ze in de vierde al in beginnen, dus 4 HAVO, 5, 4, 5 Atheneum. En dat is een verplicht onderdeel, dus dat is leuk om te begeleiden. Nou, een van de PWS-projecten is dan dit project. Kenset is een van de begeleidingsprojecten die ik eigenlijk al vanaf 2010 begeleid. Dat is een heel praktisch vak, waar ze veel leren, maar waar ook veel bijgestuurd kan worden. En waar ze leren samenwerken en dat proberen we dan in goede banen te leiden. Helemaal goed, maar Kenset, ik zie hier een blikje staan. Kun je er eventjes iets van vertellen, van Kenset? Kenset zegt het al in het woord, dat is natuurlijk de ken van het blikje en de set is van een satelliet. Dus het blikje is zo groot als de satelliet moet zijn, 116 mm lang. En 76 mm doorsnee. En het mag niet boven de 334 gram komen. Misschien 1 gram minder, 1 gram meer, maar dat zijn de restricties. En binnen dat kader moeten ze werken. Ik heb hier een prijs van 2010 van Kenset. Kun je even vertellen welke organisaties er allemaal bij betrokken zijn? Ja, toen de TU Delft nog meedeed, uiteraard TU Delft. En binnen TU Delft een organisatie die voor de raketten zorgde. Dan heb je de Netherlands Space Office, die doen nu ook nog mee. Die zijn onderdeel van de jury. Maar nou zijn er, begrijp ik, een aantal acties geweest om bij de laatste 40 te komen. Ja, dat is best spannend. Als er dus 40 deelnemers zijn en je mag meedoen met de 10 laatste... dan moet je zorgen dat alles op orde is. Ja, dus je voortgangsrapport, dat is eigenlijk een hele belangrijke. Dus je schrijft een rapport na een test. Als dat rapport precies goed aangeeft na die test, wat je nog kan verbeteren, wat je ervan geleerd hebt enzovoorts, dan zoekt de jury die zoekt dat uit. En dan mag je inderdaad in een van die 2 raketten mee. Dus per raket 5, maar ja, dat is wel even hard werken. We starten. Zouden we het nu wel kunnen ontvangen? Want gisteren was dat Laten we hopen dat werkt. geen succes. Ja, ik zie hier wel een actie, maar die kunnen we laten zien, zeg maar. Een interview met de Kenset teamleden. Tim, wat doe jij precies in het team? Nou, in dit team ben ik eigenlijk verantwoordelijk voor grotendeels de eerste missie en de communicatie richting de aarde. En daarvoor heb ik deze 3 single board computers, of eigenlijk microcontrollers, meegebracht. En wat dit zijn eigenlijk kleine computertjes. Maar het zijn eigenlijk kleine computers die worden aangestuurd door een grotere computer. Dus je kunt hier geen besturingssysteem op draaien. Je kunt hier alleen maar rauwe computercode op draaien. Matteo, die eerste en die tweede missie, en meneer Slabbekorn heeft daar net wat over verteld. Wat houdt die eerste missie nou eigenlijk precies in? Nou, die eerste missie die houdt eigenlijk in dat je in de lucht, zeg maar, met sensoren dingen meet en die terugstuurt naar je ground station, zeg maar. En zo meet je de temperatuur, de luchtdruk, dat soort dingen. Door die luchtdruk weet je ook op welke hoogte die
Kensat, die satelliet, zit op dat moment. Daaruit kan je een heleboel gegevens aflezen, weten we precies wat we doen en hoe we het kunnen verbeteren bijvoorbeeld. Zoals ik het nou goed begreep van meneer Slabbekorn's verhaal en van jullie verhaal, komt er dus zometeen een klein satellietje ter grootte van een blikje en gaat dat aan een parachute vanuit een raket op 1 kilometer hoogte naar beneden vallen. Ja, wanneer die in de raket wordt afgeschoten op het harde, dan zal die door een raket van TU Delft worden afgeschoten. En die hebben een hele mooie raket en daarmee zetten ze de Kensetten als het ware uit met een servootjes. En vanaf daaruit moet het systeem compleet autonomisch de weg naar de grond weten te vinden. Dus dat satellietje dat stuurt gegevens naar jullie computer die daar dan op aarde staat. Ik hoor net een locatie, dat is het Haarde. Dat houdt in, neem ik aan, waar de raket de lucht in gaat. Ja, dit is inderdaad waar de raket de lucht in gaat. En dit is ook een militair schietterrein, dus echt professioneel terrein. We mogen zelf ook niet onze satellietjes ophalen, omdat er theoretisch gezien granaten kunnen liggen, weet ik veel, dat soort zaken. Dus even kort de planning bespreken. Het is nu november, eind november. Wanneer is de testdag en wanneer is nou de officiële lanceerdag dan op het Haarde met die raket? De testdag is begin februari, ik geloof de 3e van februari. En de lanceerdag is natuurlijk, als het niet te hard waait, als er geen storm is en als het niet regent, ik geloof de 18e maart. Oké, dan wens ik jullie heel veel succes. En ja, hopelijk gaat hij in die raket mee. Er zit iets fout in het circuit. En hij zendt daardoor niet wel naar zijn serial. Hij print het daardoor wel op zijn serial. Maar hij zendt het niet met die APC. Uit welke pin van dat ontvangertje zou je dan uitzenden? Die kun je terugvinden in het boek, hè? Die staat in dat boekje. Die kun je terugvinden in het boek. Even kijken. Ik ga hem even pakken. Wat? Moet je terugvinden in het boek? Ja, de dingen dat die afgaat. we kunnen checken of die iets ontvangt door zijn seriële monitor. Nou Jan, Matteo, dan gaan we nu een kilometertje denk ik van de school wegrijden. En dan gaan we kijken of dat de Arduino zijn werk goed doet. En data kan verzenden. En of dat wij dat hier kunnen meten met de Yagi-antenne. We hebben ons laptop mee. Die staat er achterin. Ja, laptop. En Jan is nog het eentje aan het starten en dan gaan we zo rijden. Oké, nou Matteo, we staan hier nou stil. Ik heb net woord gekregen van school dat ze aan het zenden zijn daar op die science floor. Kun je hier nou ook iets ontvangen? Jan heeft de antenne vast. Ja, zeker. We zien hier een heleboel nummertjes voorbij komen. Het hangt een beetje tussen de 10.000. Dit is ook het normale niveau voor de luchtdruk. Dus dit klopt gewoon. En heb je dan ook nog iets van een eenheid erachter staan, achter die 10.000? Die staat er niet bij, maar die bedenken we zelf. Of ja, dat is in hectopascal is dat. Dus een druk van 10.000 hectopascal, heb ik het dan goed? Ja. Oké, mooi. Nou ja, dan hebben we in ieder geval gezien dat het zenden en het ontvangen prima werkt. Ja, zeker. Dat is mooi. Dan weten we dat al in orde is. En als het hier werkt, dan moet het natuurlijk op de testdag in januari in Soest ook werken. Ja, zeker. Maar dat zou dan andere gegevens moeten aanduiden. Welke andere gegevens? Dat zou ook nog temperatuur moeten hebben. Temperatuur. Oké, nou dat was een mooie eerste test. Ja, zeker. Hij is geslaagd. Hoe werkt dit? Krijgen we dat rond? Heb je iets anders voor ons? Die heeft bijvoorbeeld die Yagi-antenne gemaakt. Die blokjes zelf 3D-print. Netjes op punt gezet zodat die perfect werkt. Dus als die zegt...
Nou, meneer Maanhout, Ben van den Elder heeft mij de weg gewezen naar het informatielokaal. En we hebben het vandaag over KenZet-project. Dat is al een beetje uitgelegd. Maar welke vaardigheden moeten eigenlijk die jongens hebben die daar aan meedoen? Kunt u dat even uitleggen? Overigens, meisjes kan ook. Dat moet ik er toch Ja, eventjes bij zeggen. Maar dit jaar zijn die jongens. Dit jaar niet, dus alleen jongens. Nee. Een van de belangrijkste dingen vind ik, je moet als leerling ook nieuwsgierig zijn. Als je niets wil uitzoeken, je wil helemaal niets, dan is het lastig natuurlijk. Dus die nieuwsgierigheid moet erin zitten. Wat interesse in techniek is toch ook wel heel erg leuk. En ja, laten we eerlijk zijn, alles met raketten en zo, dat spreekt toch heel veel mensen aan. Dus dat nodigt heel veel uit. Maar dat zijn algemene vaardigheden. Moet je verder nog iets hebben? Ja, dan moeten we gaan kijken, wat gebruik je in zo'n KenZet-project? Nou, voor een gedeelte is dat natuurlijk een kleine technische oplossing. Maar je moet ook wat gevoel hebben voor ontwerpen. Er moet nog veel meer gebeuren. Je moet aansluiting zoeken bij bedrijven. Want je moet toch een beetje reclame maken voor jezelf. Je moet zorgen dat alles wat je moet doen uiteindelijk klaarkomt. Dus dat betekent samenwerken. En ongetwijfeld komt daar ook nog een hoop programmeerwerk en wat we algemeen ICT-werk, dus schakeling in elkaar zetten, dat soort dingen, dat hoort erbij. Maar die lessen die ze van u krijgen en van uw collega's, sluit dat perfect aan dan op wat ze allemaal moeten kunnen en kennen? Dat zou ik graag willen. 100% is dat natuurlijk nooit. Nee, een KenZet is dadelijk een profielwerkstuk. Dat gaat een stukje heen over datgene wat de leerlingen eigenlijk zelf hier krijgen. Niet puur op de theorie, want sterker nog, de theorie zullen ze waarschijnlijk wel meer krijgen, maar vooral het praktische gedeelte en dat projectgedeelte, dat is eigenlijk wat ruimer dan wat ze standaard hier opdoen. Ja, wat hebt u daar in uw handen? Nou, dat ziet er eigenlijk een beetje uit als een soort creditcard-achtig dingetje, maar het is gewoon een microbit. Inmiddels, dingen zijn ook al vrij bekend, worden ook regelmatig gebruikt op lagere scholen. Alleen wij willen 1 stapje verder gaan. We doen het niet met blokjes programmeren of heel simpele dingen. We zetten hier eigenlijk al een breed gebruikte programmeertaal in de tweede en derde klas, Python. En met Python, daar leren ze veel meer gestructureerd programmeren, ook veel dieper nadenken. Het levert bij sommige leerlingen wel eens af en toe een kleine frustratie op, want dan lukt het niet net, een kommaatje fout en het ding doet niet wat ik wil. Maar wat het allerleukste is, dat zie ik bijna iedere keer ook wel terug, als het lukt, het werkt. En daar ben ik en daar wil ik ook zijn. En ik denk dat dat stukje succeservaring hoort erbij. Als ik het zou moeten omschrijven, wat is programmeren? Niet iets technisch, het is niet iets wat puur wiskundig is, het is gevorderd puzzelen. Meer is het niet. Je moet tijd hebben en willen. Prima, u hebt nog meer voorwerpen hier? Nog wat meer dingetjes. Ja, laat me even zien. Dit lijkt natuurlijk heel erg simpel. Veel mensen kennen dat, u rijdt karretjes. Alleen, dit is dan niet via een standaard Arduino oplossing programmeren we dat. Ook dat gaan we via Python doen. We gaan letterlijk aansturen allerlei bewegingen die het ding kan maken. Wat trouwens ook gebeurt met bijvoorbeeld raketonderdelen of dat soort dingen. Wat er nog bij komt, en dan is dit wel weer leuk. Dat proberen we dan in de derde klas mee te geven. Dat is inderdaad verbinding maken, radioconnectie, wat binnen KenZet natuurlijk heel belangrijk is. Het ding hangt daar ergens boven, moet een verbinding hebben. Dit moet ik eerlijk toegeven, doen we pas sinds dit jaar. We bouwen ook op school. We hadden nog niet alles voorradig staan, maar nu zijn we inderdaad in staat ook de tweedejaars, eigenlijk ook de derdejaars met radioverbindingen, wifi, via wifi onder andere, maar ook in bluetooth, op die manier connectie te maken. En zo proberen we een stukje, zeg maar, van wat we tegenwoordig dan noemen toch, die wereld, dat soort IoT-achtige idee, een wereld die continu bemeten wordt door kleine dingetjes, om dat mee te geven aan de leerlingen. Nou, tot slot, die scholieren, die mogen toch wel trots op hunzelf zijn, en ook op de school, dat ze bij de laatste 40 zijn van dat project, toch? Nou, in ieder geval trots op henzelf dat ze het zelf willen doen. Want daar ben ik ontzettend blij mee dat ze die insteek willen hebben. Ja, de school, nou ja goed, we proberen te faciliteren. We zijn nog steeds in opbouw. En ik denk dat we wat dat betreft, zeker op het informatica gedeelte, wel goede slagen gemaakt hebben. Maar we zijn er nog lang niet. En mijn wensenlijstje richting het management dat is nog ontzettend lang. Dat kan ik u verzekeren. Meer uren, meer tijd, meer mogelijkheden met de leerlingen te werken. Ik denk dat we daar nog veel verder mee komen. En dat staat echt voor mij vast. Geen enkele leerling kan later meer in het leven zonder een vorm van informatica, of in ieder geval begrip hebben hoe het werkt, nog door het leven gaan. Als je ergens gaat werken, maar kom je in een ziekenhuis, kijk eens even wat daar aan apparatuur ziet. We zien het in de zorg, we zien het in de techniek. Eigenlijk, waar zien we het niet? Met ook soms nadelen.
Ja, dat klopt. Maar daar gaan we het nu niet even over hebben. Ik wil u hartelijk danken voor dit interview en heel veel succes met alle leerlingen van het Lodewijk College in Terneuzen. Dank u wel. Dankjewel. Beste kijkers, dat is het einde van een zeer geslaagde dag. Koud, nat en volledig doorweekt gaan wij weer in het eentje op pad. Maar het onderwerp was hartverwarmend.